Action. We doen een beetje wat? Beetje wat? Beetje Cointreau. Beetje safari. Hier puur de gin. Ah oui, hè? We zetten een beetje van die citroensap, ja, zo. Dan doen we een beetje Dat gaat, thee. Action. Cocktail zelf, hè? En? En wat is de naam van de cocktail? Ben. Benny's Orgasm. En voor de finish een tatje. Beetje, hè? Niet te veel, anders wordt het zoet. Jongen, dat moet je proeven dadelijk. Ja. Dat moet je proeven, jongen. En dat is die cocktail, hè? Precies. Oké. Ik zou zeggen, proost, hè? Ja.